De gemeente Kolmelaan heeft voor Else 50ste stemmer in Els van de stemlokalen een aardig attentje. Else 50ste stemmer kreeg een bosje bloemen in de kleuren van de gemeente Kolmelaan. In Oud-Woord wien dat been en Ike Krol uit Oud-Woord. Zij kregen de bloemen uit handen van Jan van der Veen. Maar is het zo dat zie? Ja, dat ben je ook al, ja. Ja, sure. Nou, dat is de 50ste. Nou ben je. 50ste? Ja joh. Ja, daar zie je op de wacht zitten. Hey, wel? Ja, zeker. Daarom zei ik graag wel dat jouw vrouw krijgt voor je wel winnen, maar dat helemaal niet. Ik moet maar zeggen, het bloed toch, je komt toch bij hem op de tafel. Ja, je doet in de familie. Daarom. Wie mij hem namens, of wie mij, die namens de burgemeester een bosje tulp moet bieden. Als 50ste stemmer hier op het stembureau van Oud-Woord. Hey? Nou, gefeliciteerd. Ja, bedankt. Ja, wie zit er op de wacht zit, dat die mij op de tafel. Ja. Nou, de 100ste kreeg aan, ik ben een bosje. Tegen vandaag jongen, dat ik krijg net verwachten. Nee, hè? Nee. Nee, zijn er net bij de wij van, je moet er Nee, nou. Moet je deze man, die zie je er ook al wat op de wacht zijn van... Oké, nou, als het maar goed op had staan, dan... De burgemeester die woei hem in het stemhakje had, dus hij zei elke 50ste kreeg een bosje bloem. Nou. En dan hopen we dat er 400 komen, want dan ben we zien een bosje bloem kwijt. Nou, het zijn wel leuke dag. Ja. Nou, En dat is dit is het eerste bosje. Waar wij en het man had, wil er altijd nog langer mee. Ja. Nee, ik sta mooi bosje belang op tafel. Nou, dat is Ja. Nou, en ben ik een jen. Jo, ben je? Ja. Ja, wij gewoon erop. Ja,